Bij deze knal eindigde het Nationaal Karbidcongres in Burgdaard. Ja, mooi hè, maar mijn kanaal uitgegaan. Het is bijna hetzelfde. Het kon nog krek. De meesten die hadden volgens mij van genoten. En eigenlijk voor u ook de eerste kanaal van het hier. En dat er dan een pro volgen mij. Dit congres, dat de praat waard hoe de benamen op het platteland populaire traditie van het karbidschitten, belonen via een oude bekende in Noord-Friesland. 2 jaar wie het in Kampen en toen zei burgemeester Sander de Rauwe tegen mij, nou tak hem hier maar naar Noord-Eerst. Zo doch het. En nou, dat hebben we dus 2 jaar later inlost met elkaar. En natuurlijk komt een vuurwerkverbod aan, tak hem hier. Nou, wat betekent dat voor het karbidschitten? Is het ik verbinden of kan het wel terug in? Nou, daar hebben we het jullie maar elkaar aan. Dat was wel de bedoeling, maar we hebben wat losse bussen mee. Ik krijg een heel mooi verhaal uit van een expert brandwondencentrum uit Greens. Die vertelt een prachtig mooi verhaal hoe de gevaren van vooral vuurwerk en dat het aantal gevallen wat betreft karbidschitten gelukkig heel wat afvalt. Met een vuurwerkverbod voor de door is het de vraag wat dat betekent voor het karbidschitten. Nevens burgemeester Kramer draait de traditie juist om volle meer als alleen nog de knal. Nou, het gaat natuurlijk vooral om elkaar het einde van het jaar te markeren. Een stuk gezelligheid te hebben, dat mensen bij elkaar komen. En dat het op een goede manier georganiseerd wordt, maar gezelligheid in die knal is eigenlijk maar bijzaak. Daar gaat het eigenlijk net om. Het gaat er gewoon om een kommoertje en even elkaar het hier afsluiten. En dan hoop ik gewoon dat de oer net al te volle de boel helemaal dicht regelt, dat helemaal niks meer kent, maar dat de mogelijkheid er nog steeds is voor de mensen om het zo te doen, zoals zij het willen. Het karbidteam Alderaas doet rustig veen, wil met haar feest, het dorp en de gemeente juist helpen. Maar een gemoedelijke ierwissel. We hadden een no-policy beleid wat betreft vuurwerk. Wie op terrein komt geen vuurwerk. Wie doet het zelf, ik net. Wie sluit ik net maar om mijn vuurwerkshow of iets dergelijks. Dus daarmee wil ik gewoon voorkomen dat mensen het meenemen om het veilig voor iedereen te houden.